aangeven bij Webber Stichten vastgelopen in 2019. Geen Kees. Ja, goedenavond, lieve kampmeek en de kist. Het heel even een boek natuurlijk. Vandaag is eigenlijk voor ons een goede dag. Voor drie, dat ik die eindelijk stop. Maar we gaan beginnen. Ik wil dit samen met u natuurlijk niet alleen doen. Ik heb gekozen voor de prinselijk kwartet. En die zal ik hier ook uit aankondigen. Het zijn vier van mijn beste kameraden, hoe je alles begint. Hoe we samen zoals vastlopen met proberen. Hivi, adjudant Bas, adjudant Sebas, adjudant Dennis en adjudant Joep. Ja, hier staat het Giesman wordt op de Barcelona in de heel 2019 met gaan vieren. Ik denk dat het wel goed wordt, maar toen denk maar ook die mannen, die zullen nog een beetje kaal op. Ze hebben zich mooi de moed gestrukkeld voor hetgene wat ze aangingen door het vanavond. En daarmee zal ook volgens Peter in combinatie dadelijk met de hoogheid zelf gaan kijken dat die mannen ook netjes op komen te staan. Sorias hebben wij ook een stel handschoen moeten nemen. En om het geheel af te maken is het dan onze hoogheid om de mensen adjudanten het stukje af te maken met de hoogte. Zo hebben we een eigen naam gekregen. Zijn wij compleet. Maar toch is het daar ook mogelijkheid om een gesprek nog een keer aan de hele minuut wat te horen. Ja, dat is leuk. Dat kan alleen een keer hier. Maar dat gebeuren. Geen boeven vangen, maar een prins uithangen. En wie is hier staan? Hier staan ze. Als de prins van. Met natuurlijk zijn adjudant Bas. Met Dennis, Joep en Sebas. Dus de Barcelona in de Hersbegos, we gaan er een feest van maken. Als geen mensen gebeld, zo'n zo'n stukje muziek willen maken. We starten de Polonaise, de zaal in. En we maken het enorm